Voor het verhaal van vandaag duik ik in een stukje familiegeschiedenis, maar vooral ook in een klein medisch wonder. Een medisch wonder met behulp van een babywel. Hi, welkom bij de James. Mijn verhaal begint vandaag bij dit vervallen huisje hier. Het heeft er niks mee te maken, maar wel die weg hiernaast. Een nieuwe ontsluiting naar een mooi park hierachter. Nu, wat wil ik jullie vertellen? Die babybel, dat is een soort van medisch wonder. Een wonder omdat ik het niet direct kan verklaren. En medisch omdat het te maken heeft met je algemeen welbevinden. Als je je op een bepaalde manier voelt, die babybel die kan je helpen. Dat is iets dat bij ons in de familie sowieso wordt gebruikt en dat werkt. Elke keer. Maar voor ik zover ben, moet ik u eerst een paar andere dingen vertellen. Ook over de familie. Het is altijd, heel het verhaal is familiegebonden. Dus als u dat echt interesseert en je kent mijn familie niet of je wilt die nooit leren kennen, dan... Ja, sorry. Maar anders, blijf even zitten. Ik ga nog een paar meter lopen en dan gaan we naar het volgende stukje. Mijn nicht is niet alleen een verstandige vrouw, maar is ook een schrijfster van een boek. En wanneer zo'n soort mensen nu iets aanraden om te lezen, ja, ik in elk geval, ik was getriggerd. Ze vertelde mij over The Deeper Meaning of Life. Dat is een boek geschreven door Adams, de schrijver van The Hitchhiker's Guide to the Galaxy. En, de andere naam ben ik vergeten, maar in elk geval de producer van Blackadder. Absurde humor, met Rowan Atkinson. Dus ja, ik koop die een boek. En dat blijkt een soort van woordenboek te zijn voor gevoelens, ervaringen, dingen waar nog geen woord voor bestaan. Dus ja, een soort van Engelse fake woordenboek. Die boek, The Deeper Meaning of Life, beschrijft een ervaring die elk gezin, elke familie ook wel kent. Namelijk, je vindt een woord uit dat plotseling in je gezin heel normaal blijkt, omdat dat zoiets nuttig is. Ik hoorde onlangs op de radio iemand spreken over een gerecht dat in elke Vlaamse huiskamer wordt klaargemaakt, maar waar dat zij binnen hun gezin een specifieke naam voor hadden. Dus als de mama zegt, we gaan eten, ja, bij iedereen duurt er een half uur om uit te leggen, die mensen hebben daar een woord voor. Widomhek. Widomhek. Witloof in de oven met hesp en kaas. Kei lekker. Bij ons is dat stinkrollen. En die naam heb ik gepikt van de moeder van mijn nicht. Wanneer ik dus stinkrollen zeg, of die mensen van een ander gezin die zeggen widomhek, dan weet iedereen van dat gezin wat ze daarmee bedoelen. Witloof in de oven met kaas en hesp. Bij ons in het gezin, waar ik dus broer was, niet mijn gezin thuis met de kinderen, maar toen ik klein was, wij gingen donderdag zwemmen. Ja, jarenlang. En toch heb ik dat nooit fatsoenlijk kunnen, maar dat is een ander verhaal. Na het zwemmen, voordat we gingen eten, kijkt mijn jongste zus naar haar handen en die zegt: die zijn helemaal fret. Fret? Ja, die vingers zijn helemaal verfrommeld. Zo die vingertopjes hebben te lang in het water gezeten. En uw vel is helemaal verrimpeld. En dat is niet verrimpeld gelijk als deze verrimpeld is, maar dat is van het water. Dat gaat terug weg. Deze gaat niet meer weg. Maar op uw vingers, dat gaat terug... Ja, niet uw vingerprint, hè. Ja, wel, dat noemen wij fret. En juist zoals families soms hun eigen woorden hebben, die alleen zij begrijpen, hebben families ook soms hun eigen gebruiken. Dingen die alleen bij hen bekend zijn, die alleen daar worden gedaan. En daar is het volgende toch wel een sterk voorbeeldje van, vind ik zelf. Op zekere dag komt mijn dochter naar mij en zegt: papa, zijn er nog van die babybels? Want ik heb een hik. Ik zeg: bedoel je deze? Ja, zegt ze, geef maar, want ik heb een hik en als ik een babybel eet, dan gaat dat voorbij. Allee, come on. Meen je dat nu? Ja. Ze had dat blijkbaar getest al een paar keren die week. Ze had keiveel een hik gehad.
En elke keer als ze een babybel at, dan was die een hik gedaan. Pubers in hun groei, niet altijd gemakkelijk. Soms heel straffe verhalen. Je kunt er ook niet meer argumenteren, maar als ze gelijk hebben, dan hebben ze natuurlijk gelijk. En ja, dat kind bewijst keer op keer, en dat is ondertussen toch een paar jaar al, ze bewijst dat dat wel klopt. Ten hik. Dus een babybel, als je mij wilt inzetten, eventueel samen met mijn dochter, voor een soort van medisch experiment of promotie, stuur ons gerust een paar netjes. Wij zullen die heel geruisloos wegwerken. Ze kunnen bij ons heel goed. Maar wij voegen dus graag toe aan de medische wetenschap een nieuwe remedie tegen de hik. Denk aan babybel. En aan het pseudo-woordenboek zou ik zeggen Fred, maar ook stinkrollen. Met een goede tweede plek dan Widomhek. Ik vind wel dat ons woordje stinkrollen beter zegt wat het eigenlijk is. Waar zijn we nu? Helemaal aan het einde van de oude spoorwegberm. Natuurlijk begint het nu te regenen. Verder van huis als deze kan ik niet. Ik heb ook geen jas bij, geen vestjes. Dus we gaan terug. Hebben aan dit verhaal bijgedragen in willekeurige volgorde van belangrijkheid mijn nicht, schrijfster, mijn tante, stinkrollen, mijn vroeger gezin, Fred, die mevrouw van op de radio, Widomhek, en natuurlijk mijn oudste dochter, mijn medisch wonder, waar jullie vanaf nu allemaal van kunnen profiteren. Haalt dat in huis, die babywels. Dat is geweldig grief.